Leuk dat je weer kijkt. Welkom bij vlog nummer 51 alweer. Vandaag hebben wij een bijzonder biertje. Uiteraard een bijzonder biertje. Ik moet zeggen dat ik nog nooit wat van deze brouwerij heb gehad. Dus ik ben heel erg benieuwd hoe die smaakt. En ook wel de ingrediënten. Die spreken mij ook wel aan. Dus ik ben heel erg benieuwd. Leo Boschi Brewing Company. Ik hoop dat ik het goed uitspreek. Even kijken. Nou, dit is hem. Het etiket ziet er al... Ja, ik vind het wel pakkend. Het ziet er goed uit. Ja, het is een prima etiket. Het is een Melon Hoppy en de Infinite Illness. Het is een Infinite Summer Ale. Oké. Infinite Summer Ale. Deze soepele ale heeft een extra zacht, maar prominent hoparoma. Niet alleen door de unieke meloenhop, maar vooral door de mash hopping. Een techniek waarbij de hop vroeg in het brouwproces direct met de mout wordt toegevoegd. Dat is wel grappig om te weten. Drink deze ale op iedere gewenst moment van de dag. Maar liefst wel in de zon. Laat de zomer maar komen. Nou, die zomer mag voor mij ook wel komen. Het is inmiddels wel weer wat warmer aan het worden. Dus ja, ik dacht het is wel een goed biertje om open te maken. Er staat nog een stukje tekst onderop. Beers brewed for the adventure, for the pleasure of the manual labor, friendship and of course... to drink it. Alrighty then. Tenminste houdbaar tot januari 2018. 4,2% alcohol. Dus het is een licht hoppig meloenachtige smaak. Ik ben heel erg benieuwd. Ik ga hem gewoon openmaken. Overigens, wat ik al zei, het etiket ziet er wel cool uit. Vooral als ik het zo even laat zien. Kijk, want hier begint hij blauw. En zodra je hem doordraait, dan wordt hij in één keer groen. Ja, ziet er goed uit. Ja, ik vind het wel een goed verzonnen etiket. Ik ga hem openmaken. Here we go. Yes, sir. Nou, dat is een licht babyblauwachtig dopje. Nou, prima. Geen tekst, helemaal niks. Top, maakt niet uit. Ik ga hem inschenken. En ik ga ruiken wat hij doet. En uiteraard hoe die smaakt. Here we go. Nou, ziet er goed uit. Ja, het is een beetje troebelachtig. Gewoon prima schuimkraag. Niet te gek. Ik ga hem ruiken. Ben benieuwd. Here we go. Zo, die ruikt vol zeg. Hey. Zo, die ruikt echt vol. 4,2%. Bizar. Echt bizar. Hopelijk smaakt hij net zo vol als dat hij ruikt. En ik moet zeggen dat... dat meloenachtige... ja... kom wel aardig terug. Toch ruik ik ook iets van chocola. Kan iets met de mout te maken hebben. Maar ik ga hem gewoon drinken. Ik ben benieuwd. Cheers. Zo. Aardig wat smaken. Nou, ik moet zeggen, in de afdronk merk je dat het 4,2% is. Hij is wel echt lichter in de afdronk. Maar vooral die eerste slok. Dus hè, als je hem in je mond hebt. Ja, het is echt wel een hele volle smaak. En inderdaad, je proeft inderdaad die meloen terugkomen. Ja, het is een lekker biertje. Helemaal niks mis mee.
Vooral inderdaad als je lekker in de tuin zit en een beetje aan het barbecuen bent of wat dan ook. Heerlijk biertje. Lekker fris. Qua kleur. Een beetje, ja, wat is het? Ik wou zeggen een beetje robijn. Ja, een beetje robijnachtig, troebel. Ja, ziet er goed uit. En proeft goed. Als ik deze een cijfer zou moeten geven. Kijk, het ligt ook een beetje aan het moment dat je dit soort bieren drinkt. Het is nu warm buiten. Wat ik zeg, het smaakt gewoon super goed. Ik geef hem 7,5. En waarom geef ik hem 7,5? Omdat hij... Hij heeft een hele unieke smaak. En voor een 4,2% vind ik hem behoorlijk goed gelukt. Echt super vol. Bedankt weer voor het kijken. Ik ga hem lekker opdrinken. En uiteraard weer tot de volgende keer. Cheers.